Dit is in de wagen, maar daarvoor gaat nog een groep vooraf. Dus groep met wagen. Wagen van de Narre uit Overhoven. Dat is een vastelovensvereniging uit in de week hier in zit. Dat in het noorden van de stad. En die doen nog eerder jou met aan deze vastelovensoptocht in zitten. Ze zijn verkleed als allemaal kleine tovenaartjes. En zie toveren de spas bij iedereen op het gezicht. Dat is het doel. Ze zeggen namelijk ook nu wordt het minder met, met de vastelovend. Bijvoorbeeld nu die in het krankenhuis liggen. Die moeten ook vastelovend kunnen vieren. En weer willen ze graag een glimlach op het gezicht toveren. En dat proberen ze hier te doen. Ja, en die lui die in het ziekenhuis liggen of in een bejaardenhuis zitten. Die kennen dus hier in gans Limburg deze optocht volgen. Want we zitten nog altijd getuigen van de optocht van het Zittersche Marotterie. En we hebben al fantastische wagens gezien. Mochten nu eigenlijk pas invallen. Hier bij L1. Dan god rustig zitten. Want er komt nog heel veel aan in deze optocht. Want we zitten ongeveer pas op de helft. Deze groep heeft vorig jaar, vorige week ook metgelopen in de Kenjeroptocht. Dat toch een wijk voor de vastelovend. En die zijn ook in de prijs gevallen. Die hebben door de erewimpel gewonnen. Ze hebben zich laten inspireren door de voetbalpleitjes. Die kreeg ze als een boodschapper eens door. Dan kreeg ze iedere keer na afloop van die pleitjes in de hein geduwd. Er staan altijd bekende voetbalspelers op. Maar ze hebben hun inspiratie gehaald uit de figuren van de vastelovensvereniging van de Marotte. Dus op die pleitjes stond bekende nu van de Marotte. Terwijl de dobbelsteen nu nog voorbij trekt. Ene grote poppenkast, de Dobbelsteen. Nogmaals, het geeft een prestigieus object wat men hier wil boeien. Ongeveer de hoogte van de Rijkswijk in Zittert. En daar zijn voor de Marottenpleitjes voorbij komen. Ik heb me zo voorstellen dat bij 11 euro en boodschappen dat ze zo'n pleitje kreeg. Of bij 11 nonnenvotten, een aankoop van 11 nonnenvotten. Ik heb in ieder geval gehoord, als ze zo'n marottepijtje kreeg ze met een bekende marot erop. En de beste te vrijen, dan kent ze op. En schoon zich, kent ze komen ruilen. Aha. Kijk eens de wagen. Ook hier weer. Draaiende elementen voor het is dat verplicht, hè. De mot gaat draaien, hè. Zit natuurlijk altijd zie goed Esther gaat rondreed. En natuurlijk ook het entertainment waarde. Dus dat er nu aan de kant zeggen, wow, wat een chique wagen. Er zitten die fantastisch opgevangen door de camera's. En de Dobbelsteen blijft een grote poppenkast.